Het ontwerp zit al wel een tijdje in mijn kop. En het wordt een hele klus, moet ik eerlijk zeggen. Ik ga het samen doen met Gert-Jan Telkamp. Dat is een vriend van me sinds 1989, toen we samen in het leger zaten. Voor ons is de cirkel ook wel een beetje rond, moet ik eerlijk zeggen. Want in 1990 begon ik bij deuren. Industriële deuren, heel iets anders dan wat wij hier doen, maar toch, deuren. En in 2000 vroeg ik hem of hij ook bij ons kwam werken. En hij heeft er ook nog een keer 24 jaar gezeten. Plus mijn 16 zijn 40 jaren in deuren. En dan mogen we samen zo'n project doen. Ja, helemaal geweldig natuurlijk. Gert-Jan is gelukkig niet alleen gekomen, Sunny is er ook en die helpt ons alvast om alle kantjes van het hout in de bijts te zetten.